Volg Rode JC Kerkrade ook via Hives, Facebook en Twitter. Zo ben je altijd op de hoogte van het laatste nieuws van jouw favoriete club. Begin deze week werd bekend dat Frank de Moesje het seizoen afmaakt bij Rode JC Kerkrade. De 30-jarige aanvaller wordt voor een half jaar gehuurd van de Engelse derde divisieclub Bournemouth. Ik wilde heel graag terug naar Nederland en er waren een aantal clubs en met Rode had ik als eerste gesproken. En goed verhaal en ik vind dat Rode een goede selectie heeft en dat sprak me gewoon het meest aan. Waarom wilde je graag terug naar Nederland? Is het avontuur in Engeland je een beetje tegengevallen? Kan je wel zeggen. Ja. Toen ik kwam werd eigenlijk de trainer heel snel ontslagen die mij gehaald had. En het is best wel een club waar een Russische eigenaar zit. En die hebben toen een trainer gehaald die ervoor heel veel succes heeft gehad. Die heeft zijn eigen spelers meegenomen. En eigenlijk vanaf het begin gezegd dat het voor mij en een aantal andere jongens die niet van Engeland waren, zeg maar, om het zo maar te zeggen, weinig kans hadden. Nou, aan het begin van het seizoen wilden we eigenlijk werken met een selectie van 23 spelers, 3 keepers. Dat is niet gelukt, om allerlei redenen. Dat betekent niet dat je in de verloop van het seizoen niet alsnog tot zo'n aantal zou willen komen. En soms aan het begin van het seizoen zijn bepaalde spelers niet mogelijk en in de winterstop wel. Dat geval was zeker voor Frank de Moesje. Die zat in Engeland, komt daar weinig aan spelen toe. En wij zagen daar toch een directe versterking. Zodoende hebben we hem in de winterstop kunnen halen. Waarom is hij een directe versterking voor jullie? Nou, het is een man met heel veel ervaring op eredivisieniveau. Zoals de trainer zelf ook zegt, een oorlogmaker in het strafschopgebied. Iemand die eigenlijk heel goed bij de vechters compensmentaliteit van Roda past. Direct inzetbaar is, hij kent de competitie. Hij heeft dus ook geen moeite om zich aan te passen. Dus het is een directe versterking. Ik denk dat het helemaal goed is dat er wat aanvulling is bij de selectie. En zeker als er niemand weggaat, kan het geen kwaad om een extra speler erbij te hebben. Is jouw ervaring ook heel belangrijk? Ja, ik denk het wel. Ik heb toch 10 jaar in Nederland gevoetbald. Ik heb ook op deze plekken gespeeld, zeg maar, tegen degradatie. En, dus ik weet wat voor druk erbij komt kijken. Dus ik denk dat misschien ook wel fijn is. Ik ken natuurlijk wel aardig wat jongens hier, dus dat is wel fijn. Je kunt nooit zeggen dat je klaar bent, maar we zijn wel proactief, zullen wij niets meer doen. Wij zijn niet nog op zoek naar spelers voor dit seizoen. Natuurlijk gaat de scouting en het technisch beleid gaat door, dus je bent altijd bezig. Reactief weet je niet wat er gaat gebeuren, maar wij zullen niet de aanstichter zijn. Maar mochten er clubs komen die geïnteresseerd zijn in onze spelers, dan zullen we misschien moeten gaan reageren. Heb je alweer zin in je debuut? Ja, heel veel. Ik heb heel veel zin om mijn debuut te maken en rentree in Nederland. Ja. Dus daar heb ik wel heel veel zin in. Hoe is het met de fitheid? Ja, ik ben gewoon fit geweest daar en hard getraind. Iedereen weet dat ik dus te weinig wedstrijden heb gespeeld. Dus wel eens weer andere fitheid, maar fysiek gezien voel ik me gewoon goed. En ik voel me echt gewoon fit.